Ljouwert en Smergelo willen een proef met het legaal kweken van wiet. Zijn vast al in zinnen bij Binnenlandse Zaken. Beide gemeenten willen een slettend systeem waarbij het rond is voor coffeeshops om zelfs wiet te kweken. Krijgt ze volgens dat ze zelfs verkeerpje. Die wiet mag dan alleen nog in de eigen coffeeshop verkeerpje. De uitsturing van opsporing verzocht just Joen het tegen broekbare tips opsmieten in de zaak van de gewelddierige deer van Henk Ekers uit Jesterwoude. Ekers werd op 9 januari van dit jaar deervoen in een tuin in Jesterwoude. In de uitsturing werd een foto toont van een man die het mogelijk wat te krijgen heeft met de moord. De stierenfractie van de PVV wil dat de provincie het mes zet in het inhuren van extern personeel. Verleden jaar ging het om een bedrag van zo'n 15 miljoen euro op een totaal van 63 miljoen euro voor personeelskosten. Dat is dan 25%, wils dat heeg uit 10% wijzen mij. De gemeente Menamradeel heeft het financiële jaar 2012 afsluiten met een plus van meer dan 12 miljoen euro. Het positieve resultaat komt van een gutpaard toch tafallers, als bij uitkerings toch het gemeentefonds. Het hield gebruikt worden voor het sterker maken van het eigen vermogen. Juni is nog droog, vannacht ruimt het en het wordt 3 graden. Morgen is het bewolkt en wierd. De temperatuur komt dan op een graad als 12.